Mijn naam is Sanne Kommers. Ik ben leidinggevende bij Tuinwereld Wiegen. Ik ben 22 jaar oud en ik ben hier nu 3 jaar in dienst. Tuinwereld is een familiebedrijf. We werken hier met al mijn broers en zussen en mijn ouders. Onze core business is natuurlijk planten, maar daaromheen verkopen we ook potterie, sfeerproducten, tuinmeubelen, barbecues en gereedschap, nog veel meer. De medewerkers zijn nooit te oud om te leren. Ze hebben natuurlijk allemaal hiervoor een opleiding gevolgd, maar er veranderen ook dingen. Bijvoorbeeld dat klimaatpijn is nieuw. En dan vind ik het heel belangrijk dat medewerkers op de hoogte zijn van de ontwikkelingen in ons tuincentrum. We hebben hier meegedaan aan de verkooptraining en aan de Groen Klimaatplein Ambassadeur Training. Het klimaatplein is nieuw hier en daarom vind ik het wel belangrijk dat medewerkers op de hoogte zijn van de ontwikkeling in ons tuincentrum en hoe het klimaatplein in elkaar zit. En de verkooptraining vind ik belangrijk dat ze misschien ieder jaar eventjes een opheldering krijgen hoe ze klanten goed kunnen aanspreken en hoe de koppelverkoop werkt. Ik vind het heel belangrijk dat medewerkers gewoon de kans krijgen om door te leren. Ik vind het ook voor in het belang van het bedrijf. Wij hebben natuurlijk ook profijt van als medewerkers goed op de hoogte zijn van de ontwikkelingen en van de dingetjes die wij verkopen. En een goede verkooptechniek hebben natuurlijk, want ja, het doel is natuurlijk om het zo veel mogelijk te verkopen in een tuincentrum. En daarom zou ik altijd adviseren om je medewerkers zo hoog mogelijk op te leiden. Wij hebben de training hierboven gewoon bij ons in de kantine gehouden. De instructeur is hier gewoon op locatie gekomen en heeft met een beamer heeft hij hier de cursus gegeven. Medewerkers vonden het leuk, leerzaam vooral. En het is natuurlijk ook goed voor de teambuilding. Iedereen zat weer even bij elkaar om te leren over het vak dat we doen. En ze waren vooral ook heel dankbaar dat ze de mogelijkheid hebben gehad om nog verder te leren.